ben Dinert Oosting, 24 jaar en ik speel het Nederlands dames softbalteam. Binnenkort kom ik een softbalclinic geven hier bij honkbalsoftbalvereniging de Eagles in Deventer. Het is de allerleukste sport in Nederland, dat weet ik zeker, dus ik hoop dat jullie ook allemaal komen en hoop ik jullie daar te zien. Tot dan! Ik daag je uit om ook mee te doen.